哎呦我的妈Ay, nasa listang pa. Ikaw ba ka naman? Ay ja, je moeder. Ik jammel tot dinsdag. Ik werk nu naar een six-pack toe. Nasa listang no? Sexy yung... Goodbye, sweetness. Puta Ah! salis! Wat? Kom licht, Jesu! As van wil jong meisjes impress dat zij jou asem uitblaas. Pas op! Zij gaat nog frek van jou asemen nou.